juffen. Alleen maar sikkerbaard. Juffen met dikke borsten die steeds bloot staan. Juffen met dikke borsten die steeds bloot staan. Nieuw schoolbord. Nieuw digitaal schoolbord. Takkenlakken. Bejaardmeisje. BH-man. Waarom die seksen? Een bus voor alle kinderen. Een eigen bus voor alle kinderen. Een vermaakmachine. Ja. En een seksmachine. En een seksmachine. En we willen langer school.